Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Het belangrijkste nieuws van Curaçao en de eilanden eromheen. En we beginnen met een bericht over een man die gisteravond is doodgeschoten in de Pampanostraat. Dat gebeurde in de wijk Marie Pompoen. Rond 7 uur 's avonds kreeg de politie een bericht dat er een schietpartij had plaatsgevonden. En na wat verder onderzoek bleek dat 2 mannen ruzie hadden gemaakt. Ze begonnen eerst te praten, daarna te schelden en uiteindelijk pakte 1 een pistool en schoot de ander neer. De man is er vandoor gegaan en de ambulance kwam snel ter plaatse, maar het slachtoffer is helaas heel snel overleden. Sterkte voor de familie, de politie zoekt natuurlijk nog de dader van de schietpartij. Wel zorgen, geen crisis. En het gaat over dengue. Gisteren heeft de overheid een relato di dia gegeven. Dat is een persconferentie waarbij informatie is gegeven, geen vragen konden worden gesteld over de situatie rond dengue. De situatie is bekend. Er zijn 3 mensen overleden in het ziekenhuis dit jaar. Er zijn verschillende mensen ziek door dengue. En er moet natuurlijk opgetreden worden om te zorgen dat niet meer mensen besmet raken. En daarvoor is het belangrijk dat broedplaatsen worden verwijderd. Iedereen in zijn of haar tuin en omgeving moet kijken of er geen lege geen autobanden of bekers of cups of wat dan ook in de tuin liggen. Ruim dat op. Het spuiten zal niet verder doorgaan, omdat dat niet de gewenste gevolgen heeft. Als er nu wordt gespoten, wat in het verleden vaak voorkwam, dan sterven er wel muggen, maar blijven de larven en de eitjes gewoon nog in leven. En een gevolg van veel spuiten is ook dat ze resistent worden en dat andere beesten, zoals vlinders en bijen en andere insecten, overlijden. Dus een oproep aan de hele bevolking om gezamenlijk de broedplaatsen van de muggen die dingen kunnen veroorzaken aan te pakken. Rechters met dood bedreigd. Gisteren in de rechtszaal vond een nogal opvallende gebeurtenis plaats. Het gaat om de man Taino M. Hij zit al vast een gevangenisstraf van 13 jaar wegens onder meer een poging tot moord, een gewapende overval en een overval op een geldmachine. Volgens het Openbaar Ministerie en dus ook volgens de rechters is hij ook betrokken bij een moord op 7 mei 2019. Hij hoorde in hoger beroep 10 jaar tegen zich eisen en ging toen helemaal uit zijn plaats, zoals dat heet. Hij bedreigde de rechters. Hij zei: ik zal jullie 1 voor 1 vermoorden. Ik ben onschuldig. Jullie zullen nog van mij horen. Hij is daarna natuurlijk weggevoerd. Maar tijdens de zaak heeft hij al meerdere keren laten weten dat hij niks met de zaak te maken heeft. En dat hij thuis PlayStation aan het spelen was. Maar de daadwerkelijke bedreiging van de rechters in een rechtszaal, dat is gelukkig op Curaçao iets dat zelden voorkomt. Verdachte cocaïnesmokkel per post. Vanochtend hebben leden van de Koninklijke Marechaussee een man aangehouden in de Tielstraat in de wijk Steenrijk. Hij wordt ervan verdacht meerdere kilo's cocaïne te hebben verstuurd met de post. De zaak is nog verder in onderzoek. De man is gewoon meegenomen en wordt nader ondervraagd. Fiscaal akkoord Curaçao en Suriname. Gisteren heeft Curaçao met Suriname een overeenstemming bereikt over de tekst van een belastingverdrag ter voorkoming van dubbele belasting. Germaine Request, zij is belastingsverdragonderhandelaar namens Curaçao, heeft in Paramaribo het verdrag geparafreerd. Dat betekent dat het nu akkoord is voor Suriname en Curaçao en dat het later officieel nog door de ministers getekend zal worden. De bedoeling van het verdrag is om te zorgen dat fiscaal-economische barrières worden opgeheven en dat er meer economische activiteiten in beide landen ontplooid gaan worden. Eerdere Curaçaose regeringen hebben al geprobeerd zo'n fiscaal verdrag af te sluiten met Suriname, omdat het een interessante partner voor ons is. Dat is steeds niet gelukt, nu dus wel. De vakbonden moeten nog even wachten, want de geplande vergadering op 4 april, een vergadering waarnaar werd uitgekeken door de vakbonden zelf, over de 12,5% verlaging van de arbeidsvoorwaarden. Dat is een proces waar al lang over gesproken wordt, maar de vakbonden zelf hebben die vergadering uitgesteld tot 11 april. En dan zal minister Kit Ornelio Martina met verschillende vakbonden praten. Het uitstel is opmerkelijk omdat de vakbonden lange tijd hebben geëist zo snel mogelijk met de minister om tafel te willen zitten. En dan gaat het over de 12,5% wetsaanpassing
voor die inhouding van dat bedrag op de arbeidsvoorwaarden. En dan nu de huidige gevolgen daarvan voor loontreden en lump sum van ambtenaren. De vakbonden willen dit zo snel mogelijk regelen. Grote brand op landfill. Gisteren kreeg Celicor een bericht over een brand op de landfill bij Malpais. Het ontwikkelde zich tot een grote brand, veel rookontwikkeling. Het vuur was van allerlei kanten op Curaçao te zien. Ook veel sprake van rookoverlast. De situatie wordt gemonitord. Vanochtend was er nog steeds sprake van rookontwikkeling. En personeel van het vuilverwerkingsbedrijf zal samen met de brandweer de situatie blijven monitoren om de overlast zoveel mogelijk te minimaliseren voor de mensen in de buurt. We gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toentertijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Lexa Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Lexa Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Een bericht voor alle eilanden van het Caribisch gebied van het Koninkrijk, het Caribisch deel van het Koninkrijk. We hebben er allemaal mee te maken in meer of mindere mate, maar het orkaanseizoen voor 2024 zal veel actiever zijn dan 2023. Dat heeft de Universiteit van Colorado berekend en de Curaçaose Meteorologische Dienst heeft daar een bericht van uitgebracht om een voorbeeld te geven. In 2023 waren er 6 orkanen, waarvan 3 grote orkanen. Voor 2024 worden 11 orkanen verwacht, waarvan 5 grote. En grote zijn natuurlijk orkanen die heel veel schade kunnen aanrichten. Het heeft allemaal te maken met de klimatologische omstandigheden van het zeewater in het Caribisch gebied, van de Atlantische Oceaan. Er zijn heel veel mogelijkheden die er nu kunnen toe leiden dat er veel orkanen komen. En daar moeten we ons met z'n allen op voorbereiden. Dan een bericht over een Caribische student in Nederland. Een heel treurig bericht, want het gaat om Tariq Martina. Die is afgelopen weekend overleden nadat hij bewusteloos en zwaar gewond werd aangetroffen in Duivendrecht. Hij viel ogenschijnlijk zomaar neer en had interne bloedingen. Een drama natuurlijk voor de familie van de student, helemaal
omdat ze geen geld hadden om de jonge man terug naar Curaçao te laten halen om hier begraven te kunnen worden. Er is toen een doneeractie uitgezet en die heeft echt heel veel reacties opgeleverd. Het streefbedrag was €5.000, maar dankzij de overweldigende steun van meer dan 280 donoren is dat ruimschoots overleden. Het is natuurlijk een drama voor de familie, de dood van de 21-jarige student in Amsterdam, maar hij kan wel op Curaçao begraven worden. Dan gaan we naar Cura Hollanda, want daar is een nieuwe markt in aantocht. Morgen is deze markt voor het eerst op Cura Hollanda te zien en we spraken erover met Daniela de Wit. Zij is organisator van verschillende pop-up markets op Curaçao. En morgen begint ze dus met een nieuw concept. In dit concept is er ruimte voor ambachtelijke lekkernijen, groente, fruit, kunst en nog veel meer. We spraken erover met Daniela en ook met Davy van de gelijknamige kledingzaak in Cura Hollanda, die namens Cura Hollanda aangaf wat de gevolgen hiervoor zijn voor dit gebied. We proberen elke keer wat een nieuwere concept, een andere aangepaste concept te brengen. Want je hebt tegenwoordig veel markten. Ja. Dus zo proberen we weer een nieuw marktconcept in leven te brengen. Of hebben we in leven gebracht. En dat is aanstaande zaterdag. En ja, in een woord, een ambachtelijke markt waar je dan lekker je boodschappen komt halen voor de hele familie. Dus ja, ik zou zeggen, bring the wife and kids. En er is van alles een beetje, vers brood tot een lekker popcorn voor de kleintjes. Ja, van alles. Ambachtelijk betekent ook lekker groente, fruit, dat soort dingen? We hebben een samenwerking zelfs met de Green Movement van Curaçao. Okay. En die heeft toevallig hier op Cura Hollanda ook beelden hangen. Want het is support voor de lokale farmers. Ja. En de vissers natuurlijk ook. En we hebben daar een aantal farmers benaderd, een aantal boeren benaderd. Ja. En wij verkopen dan ook hun producten hier. Ze hebben een eigen winkel, maar we willen ook hun een podium geven, hun markt uitbreiden. Dus lekker producten van de bodem. Mooi. En het is hier bij Cura Hollanda. Nou, dat wordt steeds leuker bij Cura Hollanda, hè? Ja, absoluut. Wordt met de dag leuker, met de maand leuker. We gaan steeds meer dingen met z'n allen samen doen. We kijken ontzettend uit naar onze eerste markt. Het wordt echt een place to go om je boodschappen te doen. Maar ook lekker je dag door te brengen op Cura Hollanda. Dus gewoon mama gaat even lekker boodschappen doen. Gaat nog een leuk outfitje kopen. Papa die eet een burger. En papa eet een burger of gaat even naar de barber. Of mama gaat even ook nog naar de kapsalon. Of even de nagels laten doen, naar de spa. Massage. We hebben hier van alles te bieden. En hoe leuk is het als je dan zo zaterdagochtend hier met het hele gezin jezelf kan vermaken. Op alle fronten. Van hoe laat tot hoe laat? Het is van 9 tot 2 uur. Dan gaan we naar Mexico, want in Mexico kan de eclipse van aanstaande maandag door heel veel mensen worden gezien. En mensen zijn zich aan het voorbereiden. De overheid van Mexico heeft speciale zonnebrillen ter beschikking gesteld. Die kosten 88 Mexicaanse pesos, dat is ongeveer 10 gulden. Maar die zijn maar op 3 plaatsen in de enorme stad Mexico City te verkrijgen. Dus er is een run op brilletjes om de eclipse te kunnen bekijken. En dat zorgt voor een chaos in de toch al chaotische Mexico City. De eclipse is trouwens niet op Curaçao te zien. Volgens de Curaçaose Meteorologische Dienst zal de zonsverduistering van aanstaande maandag net niet op ons eiland zichtbaar zijn. Zoals bekend kruist een totale zonsverduistering door Noord-Amerika. Die begint in Mexico en trekt via de Verenigde Staten naar Canada. De zonsverduistering begint boven de zuidelijke Stille Oceaan. In het schiereiland Paraguana, dat ligt ten zuiden van Aruba. Daar zal het nog te zien zijn. Aruba zal misschien een schaduw kunnen meenemen, maar Curaçao en Bonaire kan helaas niks meenemen van de eclipse, maar die zal wel op televisie te volgen zijn. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook. Een fijn weekend, het allerbeste. Tot